Ja, ik zocht een hobby voor mezelf. En dus een boot, dat deed me wel iets. Dus ik ben eens op internet gaan kijken. Toen kwam ik een Trintella tegen van de stad. En die was van hout. Toen dacht ik, nou, dat doe ik. Ja. En die heb ik gekocht. Toen wel eens op een boot gestaan? Ja, ooit een keer met iemand meegevaren. En dat was het. Dus, maar ik vond het een leuk avontuur. Ja, dus in de winter hebben we die boot gerestaureerd. En dan dacht ik wel, ja, hoe gaat dat nou straks? Dan is die boot, die wordt weer het water gelegd. En wie vaart die boot dan naar zijn box? En hoe ga ik dan met dat ding varen? Dus ik ben op zoek gegaan naar een cursus. En die vond ik. Een echtpaar. Die op dat moment in de winter zeilcursus gaven. Maar die lagen toevallig in Panama, bij de San Blas-eilanden. Dus we zijn direct naar Panama gevlogen, een maand later. En daar hebben we van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat cursus gekregen. Wat is de magie van het zeilen? Van het varen? Ja, de rust en de natuur. Het is echt, Nederland is een mooi land. Als je Nederland vanaf het water is zo'n ander land dan Nederland op de weg. En ik ken het van de weg heel erg goed. Maar op het moment dat je op het water stapt, vergeet je de werkdag. Dan begint er een nieuwe dag. Dus die is de ultieme vakantie. Dat gaat nog verder dan skiën of duiken of zo. Je bent echt alles kwijt. Het is meteen een hele andere dag weer. Ja, een hele andere dynamiek. En de rust, ja, heerlijk. Het is wel echt een geldslurper zo'n boot, of niet? Ja, zo'n klassieker is wel een slurper. Ja. Ja, het is nooit echt klaar. Op een gegeven moment is die motor natuurlijk vervangen. En dan is het dek dat is klaar, het is gestraald. En dat is allemaal wel mooi, maar er is altijd iets. Ja, dus het houdt nooit op. En er is ook altijd wel iets wat je weer wilt vervangen of mooier wilt maken dan het is. Of weer terug wilt brengen in de oude staat. Wat bent u in het jaar kwijt voor zo'n boot? Nou ja, vorig jaar waren we €35.000 kwijt aan de eerste grote restauratiekosten. Dit jaar verwacht ik nog eens een keertje zo'n €5.000. En dan hoop ik toch echt dat het daarna regulier onderhoud wordt. En dan kom je inclusief lichtgeld ergens uit op de €7.000 per jaar. Nou, dan kun je heel mooi van op vakantie. Ja. Daar kun je mooi van op vakantie, ja. Maar ja, dit is natuurlijk de mooiste vakantie die ik me kan voorstellen. Ja, is dat echt het geld waard? Ja. We hebben best wel wat gereisd. En ook wel naar Zuid-Afrika en naar Cuba en Jamaica en overal wel geweest. Maar dat heb ik nu gezien. En het haalt het niet bij varen, vind ik, op het IJsselmeer en in Friesland.